Vondelbroek burgemeester Martin Eurlings. Met zijn collega's natuurlijk. En mama. Ik kunt zo de gezondheidszorg, dat is gewend. Vaak gezondheid te zeggen. Roger is van attractiebehuur Spaspunt en ik ben ervan overtuigd dat Sticht ervoor zal zorgen dat de boutprinsen op Eschon zich op een springkussen kunnen naspringen en nagenieten van de vaste normen. Om met de steun van Yvonne en Sabina, 2 zonen en 3 dochters, want het is vaste normen, dat maakt ze samen, dat is ze samen. En één ding, het is echt een droom, ik heb dat van heel Kopie metgemaakt, een prins te mogen zijn in dat Limburgse land, genieten van met volle teugen. Prins Kai de Eerste van de Leerderkletters. Hoi! Meesterplumen, wie wil het altijd zeggen. Meesterplumen aan u de microfoon. Vinger de ganse eer Noël aan Roger de Gucht weer vanavond hier ten komen feliciteren. Jammer genoeg moet ik zondag versterkt worden gewoon wegens familieomstandigheden. Maar ja, die hadden in het begin gedacht, moet het nu toch doen of niet doen, zo het kinderen het even overkomen en het vergeven voor een zonderij. Mag ik u verzoeken Dienebroer te decoreren en ook zijn echtgenoot. Eerst het meisje natuurlijk, ja, logisch. Heel de Villa Salut. Heel de Villa Salut. Roger jong, namens de Leerderclub officieel met de kleine, ik train me nog in op de kleine worden. Namens de Klaascup, we zijn hartstikke gerust dat we de winnaar geslagen hebben dit jaar. Maar we willen bij deze wel voor je ook de winnaar geslagen overhandigen. En voor ons tegen de Supercarnaval. Ik vind het natuurlijk ontzettend fijn om mij te zien, een leuke receptie. De mensen waren natuurlijk in het eerste museum. Hartelijk gefeliciteerd voor de winkel die de maakt er zo te zien van. Ik zou alleen maar willen zeggen, vaste lopen samen. Met die zaken, man. Die heeft gas. We komen hier op de Hulsberg even afrit gepakt. We gaan de A79 op richting Maastricht. Richting Maastricht-Oost zit ook op het vaandel. Ze zijn vanavond hier, Oostbrug, uit Maastricht, Vastelavondvereniging De Kiemeneers. We hebben in Maastricht Mose Gusto. Maar bij u onder Albert Heijn krijg je volgend jaar Mose Valkenberg. En daarom Villa Vionova, ik heb het nog moeten opzoeken. Dat wordt bij u de nieuwe ceramiek. De pioniers die zien voor op dit moment nog geen kwiet, die raken voor de straalstenen kwiet. En we zien niet zomaar gekomen naar Valkenberg, maar voor zo'n heren de burgemeesterswissel, zo wie dat heet, meteen laten plaatsvinden. Kijk, Prins Noël, minister Roger van Valkenburg, namens de Kiemeneers uit Maastricht-Oost, namens onze toekomstigheid voor Spoil de 59ste, wensen weer u een mie als magnifieke vastelavond in het Valkenburg. Limburg alaaf, vastelavond alaaf,
Kiemeleers bestreek, Allah! Oud-minister inmiddels. Oud-prins Theo. We hebben een geweldig jaar gehad. Want natuurlijk is het allerhoogste wens op dit moment hebben. Is dat ook de nieuwe prins, Noël 2009 en minister Roger 2009 net zo fantastisch door hebben als we weer gehad hebben. Het is bijna niet mogelijk met fles en kanjas een beetje van de natuur. Dat is helemaal goed. Het wordt een geweldig jaar met die mannen. Zo is dat.